Het onderwijs digitaliseert razendsnel. Leren en toetsen gebeurt steeds vaker digitaal. Bij het gebruik van digitale leermiddelen worden persoonsgegevens uitgewisseld tussen school en leveranciers en ook opgeslagen. Uitwisseling van persoonsgegevens moet veilig gebeuren. Er gelden dan ook strikte afspraken over privacy en informatiebeveiliging tussen scholen, administratiesystemen, toegangsplatforms, distributeurs en aanbieders van leermiddelen. Een uniek ketenidee voor leerlingen gaat de privacyafspraak in de praktijk verder verstevigen. Het idee is dé sleutel voor veilig digitaal leren. Een centrale voorziening genereert het idee als de schooladministratie daarom verzoekt. Ketenidees worden volgens vaste beveiligingsafspraken opgeslagen, apart van andere gegevens. En gaat het idee over de lijn voor digitaal leren, dan gebeurt ook dit volgens vaste afspraken met zo min mogelijk andere gegevens. Zo is de privacy van leerlingen gewaarborgd. Daar mogen scholen op vertrouwen. Sectorraden, Kennisnet, private partijen en OCW trekken samen op zodat scholen zorgeloos digitale leermiddelen kunnen blijven gebruiken. Steeds meer partijen scharen zich achter de afspraken over veilig uitwisselen en opslaan van persoonsgegevens en gebruik van het ketenidee. Systemen in het primair, voortgezet en middelbaar beroepsonderwijs worden aangepast en zorgvuldig getest. Alles is gericht op geruisloze invoering waarbij de continuïteit van het onderwijs voorop staat. Meer weten? Kijk dan op nummervoorziening.nl.